Sneuntemoarn, de Grutte Doi. Vanmorgen eerst met er nog orenbands soundchecken. Deze vrouwen komen uit het Russische pad van Karelië. Ze praten Vepsisch, een taal die naar schatting nog toch zo'n 4000 mensen praten wordt. 4 dagen hebben ze maar de trein reizen gemaakt om hier onlied internationaal mooi te kennen. De vraag is, waarom moet zij in het Vespisch jongen? It's possibility to somehow to save the language from death. For us, for everybody, for everyone. And we like it. Okay. So I think it will come the day when we try to speak in that language. But we don't have much knowledge, about grammar. I have to mention that Vepsian is a very difficult language, almost like Finnish. Zeelstemmen en internetstemmen gaan naar Residence in Dub uit de Italiaanse regio Friuli. Het telde net, maar wel een feit wie dat de mensen in de zeel in grote meerderheid voor Eagle Soulskeers. Op sneun 18 september stuurt Omroep Friesland het complete verslag van deze reis en het festival uit. Jongens, na joet.